Gana Sopi. Mucho miedo también. Ik begrijp dat jullie Hermelijn willen als huisarts. Ja, hij is onze huisarts al jaren. Heel graag. Als ik Hermelijn was, dan was ik ontzettend blij hiermee. Want dan zou ik denken, deze mensen kiezen heel duidelijk voor mij. Dat vind ik heel goed. Dat zou u ook zijn, toch? Zeker. Oké. Maar nu het volgende. Als je huisarts wil zijn hier op het eiland, heb je papieren nodig. Die papieren heeft hij. Hij was We hebben ze gezien. We hebben de papieren gezien. Hij was voor 10. Wie wil even oplezen zijn cv? Wie wil het oplezen? De papier zwart op Zijn cv. Nee, dat mag hij niet. Dat krijg je zelf misschien van hem. Maar wij kunnen het wel voorlezen. De papieren zijn er, dus u zegt nu zomaar iets. CV, dokter Hermelijn. Nee, Ga het luister. even lezen. Nee. En die Luister. andere die kwam van Ik ga daar niet over. die papieren. Wij gaan er Waarom praat u er dan over? U Laat gaat er mij- niet over, maar u begint er wel over. Even praten. Laat Even mij het praten. uitleggen. Kijk, als je hier huisarts wil zijn, heb je papieren nodig. Dan krijg je een vergunning vanuit Den Haag. Vanaf wanneer is dat Als je zo? die vergunning hebt, dan kan je bij ons een contract krijgen. En daar ga ik wel over. Maar over Vanaf die wanneer is vergunning dat? We willen dat ga even ik niet over. beantwoorden. Vanaf wanneer? Vanaf wanneer is dat zo met Den Haag? Voor 10-10-10 kreeg je die vergunning van het eiland. Ja. En na 10-10-10 Dus na krijg je die 10-10-10. vanuit Dus Den na Haag. Wat gebeurt met de artsen? Wat gebeurt met de artsen die voor 10 Want hij is niet de enige. Die artsen die voor 10-10-10 van het eilandsbestuur een vergunning hadden, Ja. die hebben hem na 10-10-10 gewoon gekregen. Want die werkte hier immers al als huisarts. Dokter Hermelijn werkte voor 10 ook als huisarts hier. Ja, maar ik heb nooit kunnen zien, en dat hebben we hem wel gevraagd, Ja. laat nou zien je vergunning. Heb u wel de papieren van de andere huisartsen die wel bezig zijn gezien? Nee, ook daar ga ik niet over. Daar hebben ze in Den Haag van gezegd, oké, dat klopt. Dus u Die bent hebben eigenlijk geen niet de contract. persoon waar wij mee moeten Listen, praten. dat klopt. En punt 2, die hebben geen Wie contract. is dan de verantwoordelijke persoon waar wij mee mogen Een praten? enkel ticket Nee. van KLM Ja, inpakken. Listen, We willen niet te lang praten meer. die Er is geen andere tijd voor twee, woorden meer. die andere twee hebben ook geen contract. En waarom Maar werken die ze dan wel? werken Zij probleemloos. werken als waarnemer. Omdat die En dat deed makamba Hermelijn zijn ook. natuurlijk. En waarom mag dokter Hermelijn ook niet als waarnemer werken? Daar doen jullie ook zo moeilijk Oh, over. Dat hebben nee, wij nee, net nee. ook Daar gehoord. gaat u ook niet over. Gaat u daar niet over? Dokter Hermelijn mag als Waar gaat u waarnemer. wel over? Wat Nee, doet wat u mag hier? u Wat ook doet u? Wat doet u? Wat doet u? Wegwezen! Wat doe je hier? Wat doet u hier? U bent toch komen werken? U bent toch komen werken? Nu twijfelt iedereen aan u! Oprotten! Hier lezen alsjeblieft. Nu twijfelen! Meneer Schoof. Nu twijfelen we aan u! Hermelijn had voor 10-10-10 als arts gevestigd. Voor 10-10-10. En er ligt een besluit duidelijk dat artsen die voor 10 op het eiland gevestigd zijn, mogen door blijven werken. Wat is het probleem dan, meneer Nico Schoof? Omdat wij steeds vragen, laat ons dat zien, maar ik krijg Maar het niet. wanneer heeft hij dat niet laten zien? Nou, dat weet Dat ik heeft er bewijzen van, meneer Schoof. Hij was op het eiland voor 10-10-10. Ja. Dat weet het eilandbestuur ook! Iedereen weet dat. Dat weet het Iedereen weet eilandbestuur ook en als u dat niet weet, dan bent u niet in één lijn. Laat maar zien. Er moet een einde aankomen, echt waar. Dan Ik bent zou meneer Hermelijn vragen om morgen bij u te zijn met die papieren
dat dit geregeld wordt. En we komen allemaal ook mee. Laten we dat doen. En we komen ook mee. Ik probeer die ik wil zeggen. Ik kom langs met dokter Hermelijn persoonlijk met die besluit en met zijn papieren. Wanneer kunnen we komen morgen? Laten we direct een afspraak maken. En zo niet, dan moet je inpakken. 10 uur morgen. 10 uur morgen. Morgen 10 uur protest. Hermelijn, hè? Ik ben hier om 10 uur morgen. 4 uur. 10 uur. 10 uur of 4 uur. Met dat besluit en met de papieren van dokter Hermelijn. Dat kunt u dan zien. Maar laten we dat regelen morgen. Oké, dan bent u hier met dokter Hermelijn. Met dokter Hermelijn. Oké, wie bent u? Meneer Dirks van de Eilandsraad. Aha, oké. Ja? Dankjewel. Agora que Torena com a marcha bem ZVK, bem papi com Nico Schoof, que é o diretor de ZVK na Bonaire, para ponter aqui que o problema tá, e meneer Schoof também está com enorme papel de senhor Hermelijn nunca, então em outra altura de besluit que tem, que o prometo 10 dias, dokter está estabelecer na Bonaire acaba, não tem mistério de ontheffing para seguir com o dokter na Bonaire. Dus amanhã ainda a afspraak com o senhor Nico Schoof, para nós bem com o dokter Hermelijn, bem com os papéis lang, bem que besluit, para não comprometer para for once and forever, para não para stop senhor Hermelijn de trana Bonaire como dokter de casa. Dus amanhã ainda 10 horas, het afspraak tot um lugar, caminho que nós vai papi com o senhor Schoof. Junto com todo o papel de meneer Hermelijn, para nós acabar com o problema que for once and forever. Que é de paciente de dokter Hermelijn, a base de besluit que tem que trabalhar. O dokter não estabelecer primeiro 10 dias na Bonaire, não pode seguir esse trabalho sem problema. Básico para estar na Bonaire de nós ainda.